Nou, recht moeten staan. Dat is Mick, best wel gezakt. Nou, voorlopig ga je het nog goed. En rechts staat daar, jongens. Ja, precies. Recht even de pol. Steken met de schep, dat die een beetje loslaten daar. Het is gewoon uniek. Volgens mij zien we de enige carnavalsvereniging in Limburg, Brabant, in Nederland die überhaupt een eigen bos hebben. En dat maakt het wel heel gaaf. Ik ben Ralf Vaassen, voorzitter van de APK, Oud-Prinsencompagnie van Den Haag in Maasbree. En vandaag zien we onderhoud en doen in het Prinsenbosje. Oh man, geniet ik van dit. Tenminste als ik weer kan stoppen. Genoeg gedaan, jongens? Graat, dit moet nog opgekreund weer als je wilt. Hier is papa net prins geworden, hè? Wat is dat nog? Hey, mama erbij en Janneke. En dan is dat feestje voorbij en dan is het ook echt voorbij, dus u vult dat ook. En dan nu buurt in één keer weer opgenomen in de Oud-Prinsencompagnie. En dan komen er weer allemaal nieuwe uitdagingen en bijzonderheden bij het kijken. En het leuke daarvan is dat ze dus inderdaad, dat ze gestopt is, erop, dat ze die een eigen boom mogen spoten en dat vereeuwigt een beetje die prinschap. Het bos is bedoeld inderdaad voor herkenbaarheid voor de oud-prinsen. Iedereen zijn eigen boom te geven, is toch een bepaalde manier van we denken aan u en we houden het in stand, hoor je de waarde. Maar ook gewoon in de omgeving de natuur een opfrissing te hebben gegeven. En ik denk dat dat mooi is geweest, want dat stuk gronk, ja, dat komt er nou prachtig uit. En dan zien we met enige regelmaat mensen die er met de hond even gaan wandelen of met de kinger even gaan spelen. Ja, dat is een prachtig gebied geworden. Ik was toen met de kinderen. Opa, Als je nou het verschil wil zien van ja, wie waren het nou en wie is het nou geworden, zeg maar. Dus wat hebben we nu de afgelopen 2,5 jaar gedaan. Dan moest je eigenlijk in de omgeving kijken naar die kant en heen naar die kant, wie dicht bebost dat is en wie groeit de boom en opschot noemen we dat erin staat. En dan hier rechtdoor, dus nou hebben we het parkachtig gemaakt. Ja, dus is gewoon bruggen gemaakt, hebben we het voor- en het achterdeel met elkaar verbinden. Het heet ook knuppelbruggen. En, dat kan dan weer verwijzen naar oud-prinsen. Het zien soms ook knuppels, hè? Dat is ook wel zo. Het is bijzonder dat ze dit zo met een vereniging mee mocht maken. Het is niet de huursprins en op aswoensdag de munt af en dat is klaar. Nee, er zit nog gewoon een stukje verlenging aan en dat vind ik gewoon super tof. Als alleen maar een bosje is met boom, dan lopen de mensen door. Oh, prachtig, mooie natuur. Weer bewust gezocht naar ook een relatie met de cultuur, met de vastelovenscultuur. Dus ik schreef alles in dialect en in die teksten daar zitten vastelovenszaken in verweven. Dat is het idee erachter.
We hebben ook een x-aantal prinsen die helaas al overleden zijn. Vorig jaar hebben we door, met de nabestaanden allebei een x-aantal bomen die nog geen beurtje hadden, hebben we ook een beurtje bij geplaatst. Dat was zeer mooi en zeer emotioneel. Door is het voortgekomen, en dat vind ik zelf echt fantastisch, dat bij een oud-prins, prins Ed, uit 2010 overleden is, de vriendengroep daarvan, de Kalde Buzen, die komen op de sterfdag van Ed, komen die nu bij den boom bijeen. En hebben die een koeltestje met drankjes bezig. En dan gaan die Ed gedenken en op het leven van Ed een pilsje drinken. Vorig jaar wordt de boom die stond er al, maar er wordt het naamplaatje onthuld. Ed zijn vrouw mij toen voor uitgenodigd als oud-adjudant om dat bij te wonen. En toen eigenlijk film ik een soort van kwartje van, hé, maar dat is een prachtig mooi levend monument van Ed. Met de kamerij jaarlijks bij gaan stil te staan. Dus Ed is er vanmiddag bij? Die is er heel zeker bij. En die zal samen met de rest van de oud-prinsen die overleden zijn inmiddels, daar, ik denk meer zijn op drinken daarboven, ja, absoluut. Ja. Vandaag hebben we hier in dit Prinsenbosje een programma waarbij we vanmiddag de oud-prins een boom gaan laten poten in dit bosje. Ja, ik hoop wel dat het een krachtige boom is die door weer en wind altijd blijft staan. Die zien wilde horen misschien ook in de winterdagen verluist. Dat is niet erg, want dat heb ik zelf ook. Maar nou, ik hoop wel een beetje een pittige boom, ja. Daar mag ik zelf over mij nadenken. En dit jaar hebben we een Gledicia triacanthus sunburst, een valse Christusdoorn uitgekozen. Een boom die heel transparant is en goed voor de bijen en de beestjes in dit bosje. Is de hulp ingezeind van iedereen? Oh. Ja, onze jaarlijkse boomboedag. Jaco de staat er klaar voor. Die heeft hij vanmorgen al flink meegedaan. Die heeft zijn gaat eigenlijk al veel bereid, om het zo maar te zeggen. Die ken ik goed. Zullen we hulp hebben? En, leuk die jongens? De bak moet eraf, hè? Ja, ja. Hoe is het nu? Helemaal door. Ook niet te ondiep, want er moet... Ja, dankjewel. Volgens mij is dit En een beetje over de grond daar, Jaco. En dan alles mengen een beetje. Proost, hè? Waar over de datum trouwens. Ja, maar niet. Nou, dat kan niet missen. Dat wordt zeker een succes. Jaco, dan gaan we op zich drinken als goede oud-prins. En verder op de Vesteloven in Bree. Proost, alaaf. De doek eraf trekken en dan moet ik zichzelf het vuur lezen. Dank je, Ralf. Jaco de Nierse 2018 en een valse Christusdoorn. Dit kan nog.